Goeiedag weer allemaal. Welkom bij de Visdief. Jacques heeft de inleiding al gezegd. Daar hoef ik niet over te doen. We staan hier naar kleine zwanen te kijken. Kleine zwanen op een akker bij Oosterland. Dat is zo'n 40. Ik heb even geteld. Grofweg rond 40 kleine zwanen. Ze zitten hier elk jaar wel. Ze overwinteren hier op Schouwen-Duiveland. Ja, het ene jaar zijn het er 100. En nu zijn het er iets meer. Althans, hier op deze akker. Misschien zitten er ergens anders ook nog wel een groepje. Maar ja. Zijn jij daar ook wilde? Nee, er zitten geen wilde tussen. Nee, hier niet, maar jij zit toch de wilde erbij? Ja, bij Zonnemeren zijn wilde zwanen. Moeten we daar dan niet in dan? Ja, nee, dat redden we nou niet meer met de tijd. Volgende keer gaan we de wilde zwanen filmen. Die zijn hier ook gezien. Maar dan op een helemaal achter Zonnemeren, aan de andere kant van dit eiland. Het is een mooie waarneming. Kleine zwanen, er zitten een paar jongen tussen. Dat is niet zo mooi. Want dat betekent dat ze zich niet met heel veel succes hebben voortgeplant. Klopt, vorig jaar hadden we veel jongen. Ja. Dan was het haast 30-40% denk ik, wat er een jongen tussen klopt. Zat. Klopt, en nu zijn er maar 2-3-4. Ja, kijk, hier zat er één en daar heb ik er één gezien. En zat er, ik heb er inderdaad, ik heb er maar 3. Ja, dus dat is niet zo best. Goed. Nou, ze zijn er weer, de kleine zwanen. Elk jaar vaste prik en het hoort er gewoon bij dat je in de winter eventjes een kleine zwanen hebt gezien. En ik altijd zo mooi ben, dat is zo'n mooie, ja. Het is geen rotgans, maar het heeft er iets van weg. Ja, ze zijn geluid. Het geluid. Oh ja, dat geluid vind je ja, mooi. Ja, ah, nee, dat is prachtig. Trompetterende geluid. Ja. Zacht trompetterend geluid. Rotgans vind ik iets in de buurt komen als ik het zo vergelijken. Maar ja, niet naast elkaar. Je kunt meer dan naar een kraanvogel gaan. Ja, maar die heb ik nooit gehoord in het echt. Jacques ontdekte ze en ik profiteerde ervan. De wilde zwanen bij Oosterland. Ja, we liepen er eigenlijk tegenaan. Oh ja, we liepen er tegenaan.